En hier zitten dus een heleboel bij waarvan je in eerste instantie niet zou denken dat het met minimalisme te maken heeft. Dag lieve kijker, wat tof dat je kijkt naar deze video. Ik ben Jet, een minimalist. En mocht je twijfelen, is minimalisme überhaupt wel iets voor mij? In deze video geef ik jou 10 redenen waarom minimalisme echt de bom is. Fantastisch, helemaal top. En dit is echt wat je wil. Dus abonneer zodat je niks mist. En laten we snel kijken naar open deur nummer 1. Want voor mij is het ook zo logisch, want het is echt fantastisch. Nummer 1, en ik denk voor mij wel een van de redenen waarom ik er überhaupt mee ben gestart. Minder stress. Als je minimalistisch leeft, tenminste ik ervaar echt zo ontzettend veel minder stress. Neem als voorbeeld bijvoorbeeld keuzestress. Ik heb echt de hoeveelheid keuzes in mijn leven heb ik echt drastisch beperkt, dus geminimaliseerd. Waardoor ik veel minder stress ervaar. Als ik voor mijn kledingkast sta, mijn kledingkast is 20 items, serieus, 20 items dit seizoen, heb ik niet de stress van, oh, wat moet ik nu aan doen? Ik weet het allemaal niet. Ik pak gewoon 2 dingen eruit, want alles wat ik heb is fijn en is prettig. Als ik een kast openmaak, krijg ik niet onbewust dat opgejaagde, gestreste gevoel van, oh, waar ligt dat? Ik weet het niet, want het is overduidelijk en het zie je direct. De keuzestress in wat je op je brood moet doen of wat je gaat eten vanavond. Die keuzes worden zo ontzettend beperkt omdat je alleen overhoudt wat je mooi, prettig en fantastisch vindt. Wat gewoon veel minder stress geeft. En ook bijvoorbeeld op werkvlak. Ik weet gewoon heel erg duidelijk wat je wel en wat je niet wil. En op die manier merk ik ook echt dat ik veel makkelijker nee ben gaan zeggen. Beter mijn prioriteiten weet. En dat zorgt er ook gewoon voor dat je een veel minder hoog stressniveau hebt. Nummer 2, en dit is ook zo'n mooie. Je hebt veel meer tijd. En ieder mens heeft 24 uur in de dag. Dat snap ik ook wel. Maar je hebt tijd en je hebt prioriteit. Ik ben bijvoorbeeld veel minder tijd kwijt aan het schoonmaken van dingen. Als ik mijn vloer dweil of stofzuig, hoef ik niet over 8 stoelen of om 8 stoelen heen te gaan. Nee, ik heb er 4 of 5. Als ik bijvoorbeeld mijn kast afneem, mijn vensterbank, ik heb daar geen 20 items op staan. Ik heb er misschien hooguit 1 ding op staan. Of hij is gewoon leeg, waardoor je er heel snel en makkelijk met een doekje overheen kan. De badkamer, idem dito, de badranden zijn leeg. In het vensterbankje staan hooguit 1 ding. En daardoor heb je dus ook gewoon super snel al dat soort dingen opgeruimd. Ik heb veel minder tijd nodig in de ochtend, omdat ik niet de keuzestress heb van wat ga ik vandaag wel of niet aantrekken. Het is gewoon zo klaar als een klontje. Meestal ligt het zelfs al klaar. Dat heb ik natuurlijk zelf gedaan. Maar ik heb in ieder geval die keuzestress niet. En dat soort kleine tijdsmomentjes, die win je allemaal bij elkaar. Ook het doelloze scrollen, dat soort dingen. Je gaat daar echt gewoon je grenzen in verleggen. Je kijkt wat voor jou belangrijk is. En op die manier creëer je echt zo ontzettend veel meer tijd die je uit kan geven aan de dingen die wel belangrijk zijn. En omdat je dus ook meer tijd hebt, komen we gelijk op nummer 3 aan. Ik heb zo ontzettend veel meer focus op de dingen. Als ik iets aan het doen ben, neem bijvoorbeeld een boek lezen, dan ben ik niet non-stop afgeleid door de postbode die misschien een pakketje wat ik heb besteld bij Zalando af kon geven. Ik ben niet afgeleid omdat ik weet dat mijn wasmachine of mijn was nog opgehangen moet worden. Of omdat ik weet dat ik eigenlijk nog moet dweilen of dat ik andere klusjes moet doen. Omdat die stress er niet is, de tijd er dus wel voor is, kan ik veel meer focus leggen op wat ik leuk vind. En weer dat stukje mindset, ik ga er echt voor wat belangrijk is. En op die manier kan ik veel beter gefocust mijn werk doen. Deze moet tussen haakjes, meer geld. Want houden wij onder de streep meer over aan het eind van de maand? Niet per se, maar sinds wij een minimalistische levensstijl hebben, merk je dat je veel minder impuls aankopen doet. Kleding koop ik nagenoeg nooit. Ik heb nu zelfs een jaar lang dat ik geen kleding ga kopen. En daar, op die manier hou je zeker wel meer geld over. Maar het zit hem vooral in die kleine dingen die je niet meer extra koopt. Maar als ik bijvoorbeeld een nieuw kledingstuk koop, zijn dat vaak wel in verhouding gezien, kwalitatief gezien, zware, duurdere kledingstukken. Dus in dat opzicht is het geld weer eerder de deur uit. Of sneller, of in ieder geval onder de streep hetzelfde. Maar wat je koopt zijn producten die eigenlijk nooit tegenvallen, waar je keer op keer weer blij van wordt. Dus het is geen verspild geld. Laat ik het even zo noemen. Je hebt vaak zo wel dat je een keer iets op internet koopt waarvan je denkt, ah ja, ik heb 3 keer aangehad, maar het was het toch niet. Ik heb dat oprecht in geen jaar en dag gehad. En als ik zie wat wij de afgelopen jaren aan ons huis hebben kunnen laten doen met gewoon een normaal modaal inkomen. Ik werk part-time, mijn man werkt 36 uur, is daar dan fulltime. Dat is zo bizar veel. En dat is niet omdat wij een enorme vetpot aan spaargeld hadden. Nee, dat is omdat ons huis comfortabel maken onze prioriteit heeft gegeven. En we de financiële middelen daarvoor hebben
Omdat we dus ook minimalistisch leven. Het geld gaat niet allemaal uit aan elke keer een nieuwe tv, een nieuw horloge, een nieuwe telefoon, nieuwe kledingstukken, nieuwe schoenen. Dat sparen we en dat geven we dan vaak wel gewoon groot uit aan de dingen die we heel fijn en heel blij van worden. En wat gewoon echt comfort is voor ons leven. Dus meer geld? Nee. Maar ook weer ja, we hebben niet zozeer meer geld, maar we geven het veel bewuster. En ik vind zelf echt veel logischer, mooier en beter uit. En dat is iets waar ik zo intens blij van word. En als alle grote dingen gedaan zijn, kunnen we bijvoorbeeld gaan reizen, grote reizen maken. We moeten eerst nog studieschuld aflossen van mijn man. Maar je hebt natuurlijk ook dingen als de hypotheek aflossen. En omdat je veel minder geld nodig hebt, omdat je dus al die gekke aankopen, gek zijn ze niet, omdat je al die aankopen niet hebt... Kunnen bijvoorbeeld misschien overkiezen dat iemand een dag minder in de week gaat werken. Hou je dan meer geld over onder de streep? Waarschijnlijk niet. Maar je hebt natuurlijk ook gewoon nog zoiets als geld en werk. Weet je, ik werk 2 dagen in de week en dat kan financieel gezien bij ons uit omdat we leven zoals we leven. En dat is voor mij echt mega veel waard. Niet het eerste waar je aan denkt, maar een betere gezondheid. En dit zit hem vooral in het stukje mentaliteit en self-care. Ik neem echt de tijd om te genieten van de persoon die ik ben. Door bijvoorbeeld gewoon echt wel eens een avondje te plannen voor mezelf. Dat ik lekker in bad ga. Weet ik veel wat. Lekker geurtje erbij. Wat lekkers te eten erbij in bad. Ja, serieus. Een boekje, een lekkere film, dat soort dingen. Ik plan echt die rustmomenten voor mezelf in. Ik ga niet dat gehaast van verjaardag naar verjaardag naar verjaardag naar verjaardag. Als ik niet fit ben, dan kies ik er niet voor om me vol te proppen met medicatie. Maar juist om het rustiger aan te doen. Omdat ik weet, gewoon, nou, dit is beter voor mijn gezondheid. Het huiskouden, omdat het minimalistisch is, kan het misschien wel een paar dagen gewoon op zijn gat. Helemaal prima. En ik merk echt dat het gewoon heel veel goeds doet voor mijn gezondheid. En ook dat stukje stress, wat je natuurlijk gewoon veel minder hebt. Of misschien wel helemaal wegneemt. Is ook gewoon heel erg prettig voor je mentale gezondheid. En op die manier denk ik echt dat minimalisme zeker een goede bijdrage is aan een goede gezondheid. Er zijn natuurlijk altijd ziektes waar je gewoon echt niks aan kan doen. Als je bijvoorbeeld, weet ik veel wat, suiker, diabetes type 1 hebt. Ja, daar kan minimalisme echt niks aan veranderen. En zo zijn er natuurlijk heel veel andere ziektebeelden. Maar ik denk wel echt dat het heel goed is voor je algemene gezondheid. Neem bijvoorbeeld mijn oudste zoon, die is autistisch. Autisten zijn vaak bekend dat ze niet allemaal even goed tegen een hoeveelheid prikkels kunnen. Ik denk dat het gedrag van mijn zoon veel explosiever zou kunnen zijn als wij veel meer prikkels hadden. Dus in dat opzicht ook weer zo'n heel mooi voorbeeld van hoe minimalisme ook gewoon heel goed is voor je mentale gezondheid. En hey, als je mentale gezondheid gewoon goed is, kun je natuurlijk ook weer werken aan het lichamelijke. Het houdt allemaal verband met elkaar. En ja, ik weet zeker dat minimalisme daar een ontzettend mooie bijdrage is. Makkelijker keuzes maken. En het is natuurlijk niet iets waarvan je wakker ligt en je denkt, oh, ik kan zo slecht keuzes maken. Nee, tuurlijk niet. Maar hoe fijn is het als je gewoon tjak, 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 gewoon gelijk je keuzes kan maken. Als mijn man en ik naar een winkel gaan om bijvoorbeeld een nieuwe bank te kopen, nou dan kunnen we bij wijze van spreken een half uur later gewoon daar de deur uitlopen en we hebben iets uitgekozen. We weten op voorhand wat we willen, we weten heel duidelijk wat we niet willen. En we gaan niet nog heel lang lopen drempelen en twijfelen of iets wel of niet willen. Is het geen absolute ja, dan is het gewoon een nee. Zo simpel is het. En op die manier zijn keuzes maken gewoon heel erg snel gedaan. Ook bijvoorbeeld met het ontspullen. Het is echt een spiertje wat je gewoon moet trainen. Waar ik in het begin heel erg lang deed over bepaalde dingen uitzoeken. Weet ik nu gewoon heel duidelijk wat mijn normen zijn. Wat mijn waarden zijn en wat ik wil in het leven. En kan ik dus echt kei makkelijk gewoon beslissingen nemen. Besluiten nemen en daar ook naar handelen. En dat is echt zo'n heel typisch iets wat iemand een keer tegen me zei van, oh, je bent de laatste tijd ook gewoon goed geworden in weten wat je wil en je beslissingen nemen. Toen dacht ik, ja, dat klopt. En ik weet ook zeker waar dat vandaan komt. Minimalisme. Diepere relaties. En dit vind ik ook een fantastische. Ja, ik vind ze allemaal fantastisch. Ik weet het. Ik heb heel erg veel van die wegwaaivriendschappen die je hebt. Die zijn allemaal overgevlogen. En ik heb nog niet zozeer vriendschappen gebroken. Echt niet. Maar van die relaties die je hebt. Van die vriendschappen waarvan je weet. Alles moet altijd vanuit jou komen. Ik was daar op een gegeven moment echt klaar mee. En als je dan zo met zo iemand afspreekt, gaat het alleen maar over die persoon. En toen dacht ik echt, ja, voor wie doe ik dit? Ik heb er zelf nou niet zoveel plezier aan en ik moet er ook nog heel erg veel moeite voor doen. Weet je, geval dat je aan een doodpaard kan je niet trekken. Dat zijn echt vriendschappen waarvan ik zoiets heb gehad van, ja, sorry, maar ik vind het niet meer waard om daar heel veel tijd en energie aan te spenderen.
En die zijn verwaterd. Er is niks voorgevallen. Maar de vriendschappen die ik nu dus nog over heb, die zijn me zo ontzettend dierbaar. Want stel ik spreek, ik noem even een raar getal, 20 keer af met zo'n verwaterende vriendschap. Die zou ik er allemaal niet meer hebben. Dan kan ik wel al die keren met iemand afspreken. Wat gewoon echt een super goede vriendin of vriend van mij is. En daar mijn energie in steken. En daar een goede relatie mee bouwen. Dat vind ik zo ontzettend veel belangrijker. Die diepgang in vriendschappen. Dat je gewoon weet. Je kan lachen met elkaar. Je kan huilen met elkaar. Je hoeft niet jezelf in te houden in wat je zegt. Soms heb je maar één woord nodig. En dan weten mensen al wat je bedoelt. Dat zijn de dingen waar ik echt voor ben gegaan. Waar je gewoon in wil investeren. En minimalisme heeft dat echt me enorm mee geholpen. Dat ik gewoon geen tijd meer steek in relaties die voor mij niks erbij geven. Die mij gewoon niks brengen. Dat soort vriendschappen zijn eigenlijk gewoon verleden tijd. En wat ik heb is zoveel puurder en zoveel diepgaander. Zelfreflectie en connectie met jezelf. Ik ben zo ontzettend veel meer van mezelf gaan houden nu ik minimalistisch leef. Ik leef echt zoals ik het leven wil leiden. Natuurlijk zijn er dingen, ik poets liever niet met tanden, maar je doet het natuurlijk wel. Hey. Maar gewoon dat ik denk, ah, oké, ik had een baan die ik niet meer leuk vond. Ik ben van baan geswitcht. Ik had kleding waar ik me niet mezelf in voelde. Die ben ik geswitcht. Ik heb superveel boeken gelezen wat betreffende zelfhulp, ontwikkeling, dat soort dingen. Tegenwoordig heb ik een dagboekje waar ik gewoon elke dag in schrijf. En ik ben zo ontzettend veel dichter bij mezelf gekomen. En meer mijn eigen persoon geworden. En dat is, denk ik, toch wel een van de meest waardevolle lessen die ik echt uit het minimalisme heb gehaald. Is gewoon dat stukje zelfreflectie van, hey, wie ben ik? Hoe zien anderen mij? En wie wil ik echt zijn? Of wie ben ik eigenlijk echt? Zonder al die maskers die de maatschappij onbewust een beetje opdringt. Om even zo, klinkt zo zwaar, maar goed, zo bedoel ik het wel. Wie ben ik echt? En hoe kan ik ervoor zorgen dat ik daar de leukste variant van word? En dat is gewoon echt iets wat mijn focus is geworden de laatste jaren. Zo ben ik bijvoorbeeld dit kanaal begonnen, omdat ik dat toch echt al jarenlang wou. Maar altijd dacht, ja, dan gaan mensen me raar vinden. Ja, verkeerd, dan gaan mensen me maar raar vinden. Ik wil het graag doen. En dat soort dingen is echt zo gaaf dat ik dan meer bij mezelf ben gebleven. En er zoveel meer van geleerd heb. Echt educatie, wijsheid en ontwikkeling is gewoon echt hetgene waar ik heel erg graag geld aan wil uitgeven. En ook gewoon heel erg veel van mijn tijd. En het is zo ontzettend mooi om mezelf te zien hoe ik was voor het hele minimalisme en hoe ik ben wie ik nu ben. Er is zo ontzettend veel groei in. Het is echt bizar. Minder verantwoordelijkheid. En het is niet eentje die je per se verwacht naarmate je ouder wordt. Want ik heb echt wel meer verantwoordelijkheid gekregen. Want hey, ik heb inmiddels 2 kinderen. Maar je hebt veel minder verantwoordelijkheid naar je spullen toe. En dat is zo intens fijn. En als mensen zijn mensen die denken echt van, hoe kun je verantwoordelijkheid naar je spullen toe hebben? Ik denk dat een auto daarvan het allermakkelijkste voorbeeld is. Als je een auto hebt, die moet je onderhouden. Die heeft benzine nodig, die heeft een oliebeurtje nodig. Moet voor de APK en dat soort dingen. En dat doe je. Maar eigenlijk al je spullen die je koopt, die hebben een soort van hetzelfde riegeltje, weet je. Die moet je kopen, moet je mee naar huis nemen, die moet je uitpakken, die moet je een plekje geven, die moet je schoonmaken. Je moet ervoor zorgen dat die niet omvalt, dat ze recht komt en dat hele riegeltje door. Het is misschien een hele kleine verantwoordelijkheid, maar het is er wel één die je hebt. Je moet zorgen voor je spullen. Dus in feite is het beeldje op de bank is eigenlijk gewoon de verantwoordelijkheid die je hebt met het hebben van een auto, maar dan zo groot. Maar als je 100.000 items in je huis hebt, heb je eigenlijk heel erg veel verantwoordelijkheden daarvoor. Stel, al je producten die je hebt zijn planten, weet je? Die hebben water nodig, hebben een keer nieuwe aarde nodig, hebben plantenvoeding nodig. Dat zijn verantwoordelijkheden die je dus naar al die spullen toe hebt. En als je je spullen reduceert, hoef je daar ook niet over na te denken. Hoe fijn is het als je op vakantie gaat en je hoeft bij wijze van spreken de buurvrouw niet te vragen om en je auto voor de APK te doen en je 2.000 planten water te geven. Weet ik, als je op vakantie gaat, dat je geen beeldjes water hoeft te geven, hey, hey. Ik begin een beetje zweverig te worden, merk ik, hoe ik dit nou uit ga leggen. Maar ik denk dat ik het punt wel heb gemaakt, is je hebt die verantwoordelijkheid naar al die spullen toe niet. Je hebt niet de verantwoordelijkheid iets schoon te maken, iets op te ruimen, een plekje te geven. En op die manier heb je gewoon, nou ja, kan je gewoon dingen gaan doen die je heel erg leuk vindt om te doen. Natuurlijk zitten er spullen bij waar je dus wel de verantwoordelijkheid over hebt. Neem een huisdier, een plant of dus inderdaad het hebben van een auto. En dat is ook helemaal fantastisch fijn en prima. Maar stel dat je huis vol staat met een miljard van die, een minuscuul autootje waar je dus wel al die kleine handelingen mee moet doen. Het verplaatsen van een voorwerp is in feite ook gewoon een verantwoordelijkheid die je hebt. Je verplaatst het omdat je niet wilt dat het valt. Eigenlijk is het zonder tijd. En het zijn dingen die gaan onbewust gaan die gewoon door in je hoofd. Je hebt helemaal niet in de gaten dat je dat doet. Maar als je het niet meer doet, heb je zoveel tijd en rust en minder ruis en prikkels in je hoofd. Dat is zo intens fijn.
Dus in dat opzicht is wat ik bedoel met minder verantwoordelijkheid. En goed, we hebben nu 2 kinderen, dus ik heb veel meer verantwoordelijkheid gekregen. Het is een ander soort verantwoordelijkheid. En de laatste alweer is meer vrijheid. En die zit hem eigenlijk in alle eerder genoemde dingen. Ik heb meer vrijheid omdat ik minder schoon hoef te maken. Ik heb meer vrijheid omdat ik die keuzestress niet heb. Ik heb meer vrijheid omdat ik niet de verantwoordelijkheid heb om al die spullen te rangschikken. Ik kan langer bij een vriendin blijven omdat ik niet hoef te wachten tot de meneer van de PostNL of de mevrouw van de DHL aan de deur staat om een pakketje bij mij af te geven. Dat soort kleine dingen. Die vrijheid is veel groter. Er zit meer financiële vrijheid in. Meer vrijheid in mijn hoofd. Meer vrijheid in mijn ruimte. En daardoor creëer je gewoon één grote bubbel van vrijheid, rust, geluk en al dat soort dingen. En dat waren ze alle 10 alweer. Ze zijn niet allemaal even standaard. Het hebben van minder stress en meer ruimte zijn natuurlijk hele logische voorbeelden. Maar ik denk dat ik je toch wel een paar hele mooie erbij heb genoemd. Dat eigenlijk gewoon een beetje bijwerkingen van minimalisme zijn. Die zo dierbaar zijn. Dus, succes met minimaliseren. En tot de volgende keer. Doei!